Goeie. Een tussenoplossing nemen wij jetijds altijd een CDA-oplossing. Dat komt door de staveringsdiscussie in de 70 jaren in provinciale steden. We hebben in Friesland het woordje WOT. H-W-A-T. De staveringsvernijers die woens aan woordjes schreeuwen, zat je het uitspreken. Dus WOT. W-O-T. Nou ja, en toen wordt de grootste politieke partij, het CDA, beide wat gelijk aan. Dus de H verdween, maar de O die kwam er net in. WOT waar W-A-T. Nederlands op zijn Fries uitspreken. Het vaakst waar die tussenoplossing broek bij de werinddelingsdiscussie in de jaren voorafgaand aan 1984. Werd er nog een tegen minne werindeling ontstier. Je kiest of een groot of al iets. Net voor al hier hele gemeenten die het 400 de meter van 25.000 inwoners blijven mochten. Dat is letterlijk wel repareerd, maar hier en daar best wat stadiger. Bij gelijk zien, wat eerst Friesland. Daar heb je nu 4 gemeenten die het ambtenaren in één gemeentehuis stoppen gaan. Maar 3 gemeenten befuseerd en Domtebediel is politiek zelfstandig. Dat is een waardeloze situatie. Dat vinden ze zelfs ik, maar in dit oude CDA-gebied wordt voor zelfs nooit een besluit genomen. Wils dat Domtebediel in de fusie stappen zo, alles in één keer goed wezen zo. Je kent het spietig vinden, maar je kent net meer waarom. Liets werkt het net meer. Haas, dat is ik nog zelfstandig. Daar kan je net iets meer samen het gemeentehuis in rennen. De door zit er op slot. En ze zijn nu in Achtkarspel en die tekstdeel ik al aan het ouwehoeren. Want daar werk je dan, dus ik als in een groep. Van 2 gemeenten werk je, dat werkt het net. De hoenderbelasting is in een gemeente soms 10 al oorzaak in de oren. Laat staan dat het ik nog één omgeert. En dus zetten ze daar ik, maar waarom fuseren of de ambtenaren weskieren, wat 2 keer zo volle tijd en geld kost het. En dan ben er in beide gemeenten ik nog altijd van die hutkoeters die roepen dat ze zelfstandig blijven willen. Want wat hebben we die bij de gemeentelijke verkiezingen in de tijd? We gaan net nijdenken de meeste keren die toch altijd net meekregen dat zwiebertje net meer bestiert. Wat zou ik graag die ambtenaren uit beide gemeenten vregen willen om eens eerlijk te wezen? Nou, dan bleef er echt geen spaan over van de politiek.